Het gaat die scootjes om de nieuwe zielformule. Het probleem is het silhouet wat kozen is, maar de oppervlaktetuur die uitrekenen wordt. Ja, en die verhoudingen die komen bij ons dramatisch uit. Het voorstel van een externe partij van zaakkundigen werd justerjoen unaniem aannam in een geerkomsten van de vereniging. Daarbij kwam ik een voorstel uit namen van 4 commissies. De Zuidwesthoeken, de Jouwer, Langwar en Ljouwert. Zij vinden dat de zaakkundigen ontoonbare expertise hebben moeten op het merk van plotbouwers en zielformules. Maar dat spreekt toch voor hemzelf. Als hij een zaakkundige aanstellen, dan had hij toch verstand van scootjes? Ja, maar in de zielerij ben er natuurlijk een heel soort skippen die geen eenheidsklasse binnen. En we binnen het al je Volvo Ocean Race waar dit soort formules ook in moeten. En de rompen van scootjes, dat is wat hoort als een scherpjacht. Vraag is vanzelfs wat dat opsmiet van de scootjes die het nou kritisch binnen op de nieuwe zielformule. Deze 4 scootjes die weer net voor niks vorig jaar kritisch in de nieuwe zielformule. In het vastig staat dat er deze zaakkundigen hun bevindingen in een commissie van 4 eigenaren en 4 skippers onderbouwen zullen. En dat die commissie mij een advies komt van maart 2018. Wij denken dat de formule wat aanpassing behoeft. En wij hopen dat dat dan in 2018 in kan. Ja.